trek hem ook. Gelijk de paarden neerleggen, ja toch? En een paard gelijk. Ja, gewoon een beetje over afstand of iets. Gewoon een beetje zeeuw. Zou ik ook niet aanzetten? Ja, steek maar op. Leer die hè? Wacht even. Ja. Moet die even daarheen? Dumps. Dumps, ja. Even maar aansteken pakken voor je vent. Even wachten. Dat is goed, Achie. Zullen we ze gewoon allebei rechtop zetten? Ja, dat is goed zo. Anders is het verrot, hè? Ja, zo. Ja, toch? Ja, fix erin, Achie. Even wachten. Zo is het niet. Even kijken. Maak je niet? Wacht, wat gebeurt er nou? Oh, hij staat weer dinges. Weer met mijn kluip die zoom knop. Oké. Pumps fluit. Niet verkeerd. Nog een nieuw Luc. Ja, we gaan doen. Hoeveel hebben we erin? Ja, weet ik niet. Hoeveel zit er nou in? Eentje. Ah, steek maar af, joh. Huh? Ja, je steekt maar gelijk. Gewoon al die kant op, ja? Ja, toch? Gooi je hem weg. Gooi hem weg. Ja. Ja, ook goed. Pumps. Heerlijk. Lekker, voor weinig. Altijd zagrijnig. Dat is altijd nooit zagrijnig. Jongens, later. Tyfus.